Nieuwe skeve huizen in Terneuzen houden overlastgevers weg uit de woonwijken. Ja, dan moet je denken aan mensen die bij de woningbouwcorporaties verschillende redenen niet meer gehuisvest kunnen worden. En verder in deze Zeeland nu. Minister Harber spreekt fietsers aan. En nieuw onderzoek gevraagd naar geroofd bezit. Goedenavond. De skeve huizen in Terneuzen zijn af. Deze 5 speciale woningen voor wat er gezegd wordt probleemgevallen, die in normale woonwijken voor overlast zorgen en niet meer welkom zijn, ook bijvoorbeeld in de daklozenopvang. Deze skeve huizen zijn nieuw in Zeeland, maar in de rest van het land staan ze al vaak succesvol. Kom binnen. Gaan we zo de woonkamer in. En dan hebben we hier het keukenblok. Nou, je ziet het al best een fijne plek met een deur naar de tuin. Er staat daarachter nog het tuinhuisje voor de mensen. En eenmaal hier beland komen we in de slaapkamer. Het bed moet nog in elkaar worden gezet en er moeten ook nog wat andere meubels komen. Maar dan zijn de woningen helemaal af. Klaar voor de eerste 5 bewoners. Ja, dan moet je denken aan mensen die bij de woningbouwcorporaties verschillende redenen niet meer gehuisvest kunnen worden. Mensen die al heel lang een dakloosheidsituatie hebben, die kunnen hier straks een plekje krijgen. Het concept skeve huizen is niet nieuw. Op meerdere plekken in Nederland zijn er al van zulke woningen. En dus kon de gemeente Terneuzen alvast eens gaan kijken in Dordrecht hoe het er daar aan toe gaat. In Dordrecht staan de huisjes er nu 5 jaar. Hier worden ze Merwedehuisjes genoemd. Ze bieden onderdak aan 5 voorheen daklozen. 10 jaar geleden hebben we een domus gestart in Dordrecht, waar mensen zelfstandig, deels zelfstandig in een kamer kunnen wonen, maar gezamenlijk een keuken en een woonkamer delen. Dat was al een forse stap vooruit. En dan merk je dat ook niet iedereen daar weer in past. Dus we hadden ook iets nodig voor een groep mensen die nogal prikkelgevoelig zijn, die net wat verder van bewoning af moeten wonen. En dan zie je dat een aanvulling is op alle voorzieningen die je al hebt. Hoewel de betrokken partijen van een succes spreken, zijn er ook punten waar ze tegenaan lopen. Zo is er momenteel 1 bewoner die ook op deze plek voor overlast zorgt. Dat ook anderen daar last van hebben. Nou, en meer wil ik daar niet over kwijt. Maar het is wel dat je samen met de begeleiders en de behandelaars, maar ook met de woningcorporatie, met de beheerders van het Leger des Heils, op zoek gaat van wat heeft iedere bewoner weer afzonderlijk in welke levensfase nodig. Dus het is niet je huisvesten mensen en het is klaar en je begeleidt ze een beetje. Nee, je moet iedere keer weer alert zijn, wat hebben de mensen nodig. Terug naar Terneuzen. De punten die in Dordrecht spelen, nemen ze hier ook mee. Het wordt geen vrijstaat, hè? Dus het Leger des Heils tekent voor de toezicht. En we hebben hele goede afspraken gemaakt. Onze BOA's zitten hier iets verderop, dus die komen een dagelijkse ronde ook voorbij. Nou, de politie is goed op de hoogte. En natuurlijk zijn we bij al die cliënten ook al betrokken, hè? In meer of mindere mate, omdat ze bij ons al langer in beeld zijn. En dan hebben we hier in de gang hebben we ook nog voorzien in een kleine badkamer met toilet, douche en wasbak. Het eerste skeve huizenproject van Zeeland is vandaag officieel geopend. Volgende week woensdag komt de eerste bewoner. De huisjes blijven in ieder geval de komende 5 jaar op deze plek staan. Ondanks het vrijgeven van signalementen nog geen aanhoudingen voor de woningoverval in Terneuzen. Vrijdag werd daar een bewoner van een huis aan de Dinkelstraat door 2 mannen beroofd. De bewoner raakte niet gewond en het is niet bekendgemaakt of er iets buiten is gemaakt. De politie verspreidde naar aanleiding van de overval het signalement van die 2 mannen, maar dat heeft dus nog niks opgeleverd. Leden van Extinction Rebellion hebben een actie gehouden op het Abdijplein in Middelburg. Om 12 uur bij het testen van het luchtalarm lieten leden van de actiegroep zich voor dood op de grond vallen. Omdat ze vinden dat er onvoldoende gebeurt om klimaatverandering tegen te houden. Wij zijn bezorgde burgers over het klimaat en
We denken het gaat niet snel genoeg. Klimaatverandering die stopt niet op dat die juiste minister of wat nou gekozen wordt en die dan al die acties neemt. Alle provinciale politieke partijen waren uitgenodigd, maar er kwamen er maar een paar. Als we niks doen, wordt het hier een heel stuk minder makkelijk leven in Nederland, maar ook op andere plekken in de wereld. Dus het is heel erg belangrijk om iets te gaan doen. Wie op de N61 rijdt tussen de Braakman en Biervliet trapt misschien meteen op de rem bij het zien van deze zogenoemde flitsbunkers. Dat zijn een soort flitspalen. Maar deze palen zijn er niet voor snelheidsovertredingen. De verrijdbare camera's staan op de weg gericht zodat Rijkswaterstaat gevaarlijke stoffen kan meten. Zoals benzine, diesel en LPG. Vrachtwagenchauffeurs die de stoffen vervoeren en hun zaakjes niet op orde hebben, worden geflitst. En de flitsbunkers die blijven 2 weken staan. Fietsers en automobilisten, stop je mobiel nou weg en focus je op het verkeer. Dat is de boodschap van de landelijke Mono-campagne die vandaag is gestart in Middelburg. Op de Schroebrug werden fietsers op hun rijgedrag aangesproken door vrijwilligers van Veilig Verkeer Nederland, door provinciaal gedeputeerde Harry van der Maas en door minister Mark Harbers. Als we heel eerlijk zijn, doen we het allemaal wel eens. In de auto nog net even een appje beantwoorden of telefoneren op de fiets. Terwijl het toch zo gevaarlijk is. Daarom start vandaag de Mono-campagne weer. Scholen zijn weer begonnen, mensen gaan na de vakantie weer naar het werk. En mono is heel belangrijk omdat we weten dat we een veiliger verkeer krijgen als je je niet laat afleiden achter het stuur. Ja, en de afleiding van de mobiele telefoon is natuurlijk heel groot. Je aandacht is niet meer bij het fietsen. En zeker in situaties, je wordt ingehaald of een ander die passeert jou. Dan heb je kans dat je ook de ander meeneemt. Toch hadden de aangesproken fietsers in Middelburg vanmiddag tijdens de officiële aftrap niet veel overtuiging nodig. Want op de vraag of zij wel eens de telefoon gebruiken tijdens het fietsen zeiden bijna al deze mensen: Nee, dat doe ik niet. Helaas gebeuren er toch regelmatig ongelukken of bijna ongelukken bij fietsers en automobilisten die het nog wel doen. Hoe vaak is alleen lastig vast te stellen. Want als het echt mis is gegaan en de politie is ter plekke, dan moet er ook hulp verleend worden. En dan wordt niet altijd de telefoon uitgelezen. Maar we weten natuurlijk wel ook uit verhalen van slachtoffers dat het best vaak misgaat. Dus gaat de campagne door totdat iedereen tijdens het rijden zegt: ik rijd mono, mij niet appen. Het Middelburgse raadslid Caroline Diepeveen probeert al jaren te achterhalen of er juist is gehandeld door het gemeentebestuur als het gaat om het geroofd Joods huizenbezit in de Tweede Wereldoorlog. Een onderzoek van de gemeente zelf die zegt wel dat er juist is gehandeld, maar Diepeveen vond het onderzoek niet compleet en dwong een nieuw onderzoek af. De huizen van Joodse Middelburgers die nu nog overeind staan, zijn stille getuigen van de misdaden van de nazi's. Onteigend en verkocht. Caroline Diepeveen ging op zoek naar wie wat deed met betrekking tot de huizen in de oorlog en daarna. Ja, omdat het belangrijk is om het te weten, denk ik, wat er gebeurd is met het bezit, het Joodse bezit in de Tweede Wereldoorlog. Met dit soort onderzoek en gegevens kun je ook laten zien dat zich dit ook bij je voordeur heeft afgespeeld. En dus liet de gemeente door een eigen ambtenaar uitzoeken of het toenmalige gemeentebestuur een kwalijke rol heeft gespeeld bij de aan- of verkoop van de huizen van Joodse Middelburgers die weggevoerd en vermoord werden. Zoals de Boassons. Het echtpaar is niet teruggekeerd, maar in 1948-49 heeft een familielid van Boasson echtpaar het weer terug in bezit kunnen krijgen. En heeft dus zogezegd rechtsherstel plaatsgevonden. En ook hier in de Herenstraat vond rechtsherstel plaats, maar dat kostte wel wat tijd. Dat heeft pas in 1954-55 plaatsgevonden, dus zo'n 10 jaar na de oorlog. Uiteraard met dit vooronderzoek weten we niet het verhaal hierachter, waarom het zo lang geduurd heeft. Maar het wekt wel mijn nieuwsgierigheid. Wat ook niet in het eerste onderzoek is meegenomen, zijn de 26 panden van Joodse eigenaren op de markt die vergingen tijdens de grote brand op 17 mei 1940. Wat er gebeurd is met die onteigening na de oorlog, of er rechtsherstel heeft plaatsgevonden, dat weten we nog niet. Dat gaat
nu uitgezocht worden. Voor Diepeveen als dochter van een Joodse moeder is zorgvuldigheid belangrijk. Ook omdat haar familie zelf ondervond dat je huis terugkrijgen niet vanzelf gaat. Het huis waarin ik ben opgegroeid, daar heeft mijn familie tot 1961 over gedaan om het weer terug in de familie te krijgen. Het was ook in de Tweede Wereldoorlog verhandeld. Een gedeelte van de gemeenteraad vond het na het vooronderzoek welletjes. Maar Diepeveen wil de onderste steen boven zien komen. Dat dit soort problematiek gevoeliger is en soms weerstand oproept, dat hoort erbij, denk ik. Sorry, ik ben niet de persoon daarna om het op te geven. Dus, De gemeente laat weten dat er nu gekeken wordt hoe het onderzoek eruit moet gaan zien en wie het moet gaan doen. We staan aan het begin van een heerlijke nazomerweek. Op sommige plekken in Zeeland werd het vandaag 27 graden en dat blijft de komende week zo. Met temperaturen die misschien wel tegen de 30 graden gaan aanlopen. Het blijft ook de hele week droog, in ieder geval zeker tot het weekend. En meer Zeeuws nieuws op onze app en op onze site. Daar onder meer de vragen van de statenfracties van onder meer Partij van de Arbeid GroenLinks en de Partij voor de Dieren. Het gaat over een competitie haaien vangen in de Westerschelde voor sportvissers het afgelopen weekend. Wie daar de meeste centimeters aan haai ving, die was de winnaar. En hoewel de beesten meteen weer werden teruggezet in de Westerschelde, vragen de partijen zich af welke effecten zo'n wedstrijd op de haaien kan hebben. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.